Hey, welkom terug. Welkom. Leuke algemene kaarten. Zijn altijd fijn. We hebben nu vandaag de kleur paars gebruikt uit de Colors Unlimited lijn. Super gezellige kleur. Double dice. Mooie, wat is het, een krans? Ja, het is een krans. Een beetje met bloemenblaadjes. Ja, bloemenblaadjes en de heksagonnetjes. Ja. Ook altijd leuk. Ja, doen het eigenlijk altijd goed. Kun je ook voor elke gelegenheid gebruiken. Dus met elke kleur kun je altijd, altijd goed. Super. Kan niet fout gaan. Ik heb twee kaartjes gemaakt. Deze. Dit is eigenlijk een vrij eenvoudig kaartje, maar wel heel leuk, vind ik. Ja, heel leuk. Van papier maak je eigenlijk gewoon wimpeltjes. Dat doe je door gewoon de strookjes te snijden. En dat maakt helemaal niet uit welke breedte dat je pakt. Je knipt hier aan ieder uiteinde een hoekje. Je legt ze op verschillende maten, eigenlijk in verschillende lengtes, leg je ze op je kaartje. Ja. En je snijdt ze af. En dan zit er in die set met de mooie krans, zit hier in het midden zit ook een heel klein blaadje eigenlijk. Ja. En dat is deze. Oh ja, en die heb je een paar keertjes. Ja, die heb ik eigenlijk, het zijn er drie. Ik heb hem drie keer gebruikt. Dus één, dus twee. En die derde, die heb ik in stukken geknipt. Dus die heb ik hier een stukje zitten en die zit hier een klein stukje. Ja, leuk. Dus dat kan ook. Je hoeft hem niet altijd in zijn geheel te gebruiken. Nee, juist. Je kan ook gewoon in stukjes knippen. En dit is ook eigenlijk gewoon een labeltje uit een set. Met allemaal labeltjes en vlindertjes. Oh, daar nee. een leuk stempeltje op met gefeliciteerd, toppie. Ja. Net wat je wil zeggen. Kan altijd, net wat je inderdaad kwijt wil. Ja, heel makkelijk. Een streepje door nog even, gewoon makkelijk een kaart. Ja. Snel en heel leuk. En dan heb ik ook nog een vierkante kaart gemaakt. Dat is deze. Die leuk met vlindertjes. Lijkt heel ingewikkeld, ja. Maar is echt, echt niet moeilijk. Je pakt gewoon een dubbele kaart, vouw je dubbel. Dan ga je de randjes weer eventjes een beetje inkten, een beetje beïnkten. Vind ik wel leuk bij deze. Een vierkant in het midden en daar leg je eigenlijk in je snijapparaat die hexagon, leg je in het midden daarop. Haal je er doorheen, draai je hem doorheen en dan snij je hem uit en dan krijg je dit. Zie je? Dan valt deze valt er gewoon uit. Die gebruiken we niet voor deze kaart, maar gooi hem niet weg. Want je kunt deze bijvoorbeeld wel weer op een andere kaart gebruiken. De randjes aan de binnenkant en aan de buitenkant had ik geïnkt. En dan heb ik als basis hier die witte ronde opgedaan. Die komt dan zeg maar zo eroverheen. Ik heb hem wat geïnkt. En wat ik bij deze eigenlijk gedaan heb... Je ziet hier van die kleine paarse bloemetjes erop zitten. Ja. Ik heb hem dus nog een keertje uit paars gehaald. En daar heb ik, zie je dat? Oh kijk, gewoon even uitgeknipt. Wat kleine bloemetjes uitgeknipt. Met een 3D foamblokje zet je hem op die bloemetjes. Nou, dan en komt hij net wat meer eruit. Ja, en dan heb ik gewoon even zo'n bloemenstreepje erin gezet. En hier heb ik nog een kleine hexagon figuurtje gebruikt. Ja. Wat bloemetjes erop, wat strasjes erbij en die leuke vlinders met gewoon een paarskleurig lintje erbij. Nou. En dan kan je hem sturen. Fantastisch, ja, leuk. Nou, voor elke gelegenheid een leuke kaart. Altijd snel klaar. En ik zou zeggen, heel veel succes. Ja, ga aan de slag.